koor is ontstaan in 2014 samen met John Eskes. En helaas is John Eskes in 2015 overleden. En hij heeft een wens van, ik hoop dat je met koor trots zet. Met vallen en opstaan en muzikanten is dat lukt. Er zijn natuurlijk mensen die voortgaan, er zijn we naar je bijkomen. Maar we bestaan toch in februari 10 jaar. We hebben natuurlijk een apart genre, het smartlabben genre, en dat vindt echt net iedereen mooi. Als het mogelijk is, dan wil ik er best wel gewoon wat naar je leven bij, ja. Dus als mensen een leuk genre kennen en van hun repertoire houden, dan ben ze welkom. Maar tot nu toe gaat het nog aardig. We hebben 18 betalende leden, een leuke accordeoniste en we hebben een geluidsman, dus we hebben net te klein.